filmpje njoggen. De letters I, I en de lange I-klank. Inleiding. De I komt in het Frysk volle vaker voor als in het Nederlands. De lange I-klank komt in het Nederlands hielendal net voor. De stavering van deze woorden is weer baseren op sletten en iepen wutlitten en de uitspraak. Uitlis en voorbeelden ien. In sletten wutlitten jouwt de uitspraak aan hoe de staveren worden moet. Is de uitspraak zoals in het Nederlandse lied of fiets, dan krijgt het Frysk een i, zoals in wien en advies. Is de uitspraak zoals in het Duitse liebe, dan krijgt het Frysk een dubbele i, zoals in tsies en tiet. Is de uitspraak zoals in het Nederlandse kip, dan krijgt het Frysk een e, zoals in ik en willen. Uitlis en voorbeelden 2. In iepen wutlitten skriuwen we altijd een e. Dat geldt voor lange en korte e-woorden. De T is hiet, de hiete thee. De broek is wied, de wiede broek. In vreemde woorden kan de i wel in iepen wutlitten voorkomen, zoals in pyromaan en type. Uitlis en voorbeelden 3. Aan de eind van een wut skriuwen we altijd een i, zoals in taxi, nasi en politici. Dan een paar opmerkingen. De nasale i-woorden skriuwen we met een i, zoals in menske. Vijjeksels, zoals il, in, inter, worden met een i skriuwen, zoals in internationaal en irritant. In de woorden worden hi, si, mi, bi, wie en die uitsprutsen met een i. En op de klei worden ze uitsprutsen met een ei. Oefenje. Zet de nakomende Nederlandse woorden oer naar het Frysk. Prijs, prijzen, lopen, synoniem, industrie, vlieland, grens, in en irrigatie. Zet nou eventueel het filmpje op pauze. De antwoorden: prijs, prijzen, rennen, synoniem, industrie, vlielangen, grens, in, irrigatie.